Molukse, Indonesisch. We hebben een streetfood concept eigenlijk, wat natuurlijk heel erg in is op dit moment. Buiten dat hebben we Italiaans. Daarna hebben we sushi. We hebben zoet, dus dat betekent echt patisserie, maar ook macarons, ijs. En dan hebben we natuurlijk een bar. We hebben hamburgers. En dan hoop ik dat ik nu nog niet eentje ben vergeten. Binnenkort opent in het centrum de Food Church. Een verzameling van eetzaken die gevestigd is in een pand aan de Bosstraat en de daarachter gelegen voormalige kloosterkapel. Het is eigenlijk de vergelijkbaar met de foodhallen in de verschillende andere steden in Nederland. Alleen wat hier iets anders is, is dat we iets meer hebben geprobeerd om een restaurant van te maken. Ja, je hebt een beleving, het gaat om de beleving hier van verschillende keukens. En het zijn allemaal lokale mensen die wij hebben geselecteerd in de afgelopen 2 jaar. Die mogen meedoen aan het hele concept hier. We hebben het hele concept zelf qua kleuren, materialen, qua beleving hebben wij gemaakt. En vervolgens hebben wij ook alle designs vanuit de individuele huurders van het restaurant, zal ik maar zeggen, de keukens, hebben wij ook beoordeeld en ook onze go opgegeven, of niet, of aangepast. Mm-hmm. Dus ja, dat is natuurlijk een behoorlijk werk geweest. Er wordt niet alleen maar gegeten in de Food Church. Er bevinden zich ook 12 woningen. In de corona hebben we ook aan de gemeente gevraagd of we er ook woningen van kunnen maken. Om ook meer traffic hier te kunnen creëren, maar ook natuurlijk gewoon nog steeds een behoefte is aan woningen in Maastricht. Mm. En beide ideeën zijn bij elkaar gesmolten en zodanig hebben wij de Food Church gecreëerd. Het is nog niet klaar, hè? Dat is duidelijk. Wanneer is het klaar? Ja, dat is al een vraag sinds mei. We hebben natuurlijk een aantal keren moeten uitstellen en dat heeft puur te maken met de aannemer en de onderaannemers, dat zij gebrek aan personeel hadden, want we kwamen net uit de corona toen wij begonnen te bouwen. Dus het was voor ons heel lastig om op te starten. En we hebben de afgelopen 2 maanden flink ingehaald. Dus wij 1 menu op 1 oktober voor de opening.